kippenkoten, tuinmeubilair, stoelen, binnenstoelen. Tot verlichting, doodskisten in het verleden. Tot grote villa's, kleinere huizen. Noem maar op. Studio Segers is een creatief familiebedrijf. Dat staat voor drie entiteiten: architectuur, productdesign en grafische vormgeving. En we staan eigenlijk voor een beetje een no-nonsense aanpak, een creatieve aanpak, waar we trachten ieder product, ieder ontwerp tot zijn essentie te herleiden. We zijn eigenlijk gestart in 1989, vorige eeuw. Samen met Rita Westhoves, mijn partner, een tiental jaren geleden zijn de twee zonen, Bob en Raf, ingestroomd. En de partners van Bob en Raf zijn ook hun gevolgd. Nee, dat is heel tof natuurlijk, om met heel de familie samen te werken. Zowel met mijn vrouw als mijn vader, als mijn moeder, als mijn broer. Maar ik moet je niet vertellen dat dat natuurlijk ook af en toe botst. En ik denk dat juist die discussies kunnen leiden tot heel boeiende conversaties die volgens ons het product naar een hoger niveau kunnen tillen. Die kruisbestuiving van die verschillende generaties, die toch dikwijls een ander tijdsbeeld hebben, tot dat ook belangrijk is bij het ontwikkelen van producten. Ik denk dat daar ook de kracht zit van Studio Segers. De ontwikkeling van een product gebeurt eigenlijk vanuit de briefing, vanuit de bedrijven. En vanuit een goede contact, goede gesprekken met die bedrijven, gaan wij aan de slag als ontwerpers. En in eerste instantie zijn dat losse ontwerpconcepten. Vanuit die fase gaan we naar visualisering en in onderling overleg met die bedrijven. Toen worden er prototypes gemaakt en in het beste geval wordt dat productie klaargemaakt en vindt dat zijn weg naar de markt. Het ontwerpen is geen egocentrisch gebeuren. Wij werken met verschillende mensen samen en dat is ook de kracht. Wij laten ons omringen door vakmensen en die vullen ons aan en wij vullen hun aan. Het is juist door die samenwerking dat wij ook denken dat wij goede producten kunnen ontwerpen. Maar alleen kunnen wij niks. Dus niet dat iedereen apart een taak heeft hier op de studio. Met de productontwikkeling houden we ervan om dat eigenlijk allemaal een stukje in elkaar te laten blenden. Dat iedereen kan zijn bijvoorbeeld dat ik iets overpak van Wim of Wim iets overpakt van mij of Tom daar ook nog ergens bij komt. En dat is denk ik ook het boeiende. Dus we werken met ons drieën samen aan die producten om die goed tot stand te laten komen. Wij zijn een familiebedrijf en we zijn er ook trots op. Maar langs de andere kant proberen wij ook heel professioneel naar buiten te komen. En aan de kersttafel zeg ik natuurlijk papa of pa en in de zakelijke context zeg ik Wim. Of, ja. Voor ons is design eigenlijk echt ook een teamwork. En daarom is het ook belangrijk, vind ik zelf dan, dat die Lifetime Achievement Award, die gaat wel naar mij als persoon, als mijn naam, maar eigenlijk is dat een award voor het hele team. Waar ik nog wel mogelijkheden zie voor Studio Segers, waar we ook iets kunnen betekenen, dat is in die circulaire economie, dat is één. En ja, dat zal misschien ook een beetje aan mijn leeftijd liggen, maar ik denk in de zorgsector dat daar ook nog heel veel werk is. Een functionele, goede rollator met een knappe vormgeving waar iedereen bijna om snakt om daarmee rond te lopen. Dat zijn producten die we moeten gaan ontwerpen, denk ik.